Ik heb helemaal geen van die hele pakjes meer voor haar. Goed, het is tijd om te gaan vertrekken. Ik ben helemaal ready. Het is echt heerlijk weer. De blouse en een blauw gestreepte blouse. Maar dat zal ik... Tommy. Dat zal ik straks wel eventjes laten zien. Want die liggen al in de slaapkamer. Dan heb ik deze legging. 3 tot 6 maanden. 68. Goedemorgen, het is vandaag maandag 8 juli en ik ben wakker. Ik ben eigenlijk ook wakker vanaf het moment dat onze wekker ging, dat was 5:30. Iets voor 5:30 zelfs. Maar ik ben wakker. Ik heb net mijn koffie gedronken, lekker in bed. Ik dacht, joh, ik heb toch op zich ruim de tijd, want ik begin vandaag aan mijn nieuwe werk. Ik moet om 10:00 beginnen bij een cliëntje in Spijkenisse. Die ga ik gewoon 2 uur lang helpen met zorg, met huishouding, met dingen regelen. Dus super veel zin in vandaag. Een nieuwe werk. Dus ik ben benieuwd hoe het allemaal gaat bevallen. We gaan het allemaal meemaken. Het enige nadeel van dit werk is dat ik wel stukken minder ga verdienen. Nou kan het in onze situatie wel. Alleen ja, blijven er geen duizenden euro's over om leuke dingen te doen en te sparen en dat soort dingen. Maar het is financieel wel onhoudbaar. Dus het is een beetje aankijken van hoe het gaat lopen de komende maand. En wat ik ga opleveren. Dus ja, ik ga het meemaken. Ik moet ook zeggen, het is weer werken. Echt werken na toch wel 6 maanden. 6,5 maand. Ik heb 1,5 maand na Livia gewerkt. Na de geboorte. En daarna de ziektewet ingegaan. Dus ik ben benieuwd. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga het meemaken. Ik heb er in ieder geval wel zin in vandaag. Ik ben ook lekker uitgeslapen, moet ik zeggen. Vaak heb ik op zulke soort momenten, dan slaap ik heel slecht 's nachts. Niet gehad. Dus ik heb er wel zin in. Beetje wakker worden heb ik altijd 's morgens tegenwoordig. Fijn, kan ik er echt gelijk uit. Kan ik nog steeds wel hoor, maar soms kan ik er ook echt wel van genieten om heel even lekker een bakje koffie in bed te drinken. Ik ga even tv te kijken, dus dat heb ik zojuist gedaan. Ik ga mij gaan aankleden en dan eventjes mijn gewassen, gezicht wassen, make-upje opdoen. Gewoon heel licht, want het, uiteraard ga ik wel zweten, maar wil ik er wel een redelijk een beetje uitzien. Dus dat is de planning. Let's go. Goed. Ik ben inmiddels klaar. Ik kleed me eigenlijk nu. Tenminste, ik doe nu even mijn sieraadjes aan. Nog even mijn pa gesproken. Die gaan namelijk met de kleine vandaag even. Nou, mijn moeder heeft een uitslag in het ziekenhuis. Dus de kleine gaat met hun mee. Want ik moet werken. Dus die overlapping is een beetje rottig. Gezien mijn moeder het oppast. Dus de kleine gaat nu met hun mee. En ik ga zo meteen werken. En dan komt mijn moeder straks gewoon lekker hierheen met de kleine. En dan past ze hier verder op. Nou, bed is lekker opgemaakt. Hondje is ook wakker. Dit even in de wasmand gooien. Tegenwoordig, we hadden een vertelster. Die staat tegenwoordig daar. Zodat er gewoon lekker wat ruimte hier is voor gewoon lekker wat dingetjes. En deze geetjes met de kleine en zo. Dus ja. Die even in de koelkast zitten voor mama. Want die komt straks hierheen. En dus vanmiddag als ik terugkom mijn eigen boeltje nog een beetje opruimen. Weer balkon. Oh, die loopt altijd achter. Hebben jullie ook een man in huis waar jullie altijd achteraan moeten lopen? Tom zijn slippers bijvoorbeeld. Staan midden in de keuken. Dat ik denk, serieus? Waarom? Waarom doe je dat? Maar goed. Dan heb ik lekker mijn Nike's aan. Deze doe ik niet aan, dus ik zet even apart.
Deze Nike Air Force zijn zo anders dan de andere Nike's. Het zijn gewoon echt hoor, maar het zit zo raar en anders dat ik denk, ik weet het niet helemaal. Maar goed, te geven. Hoppatee. Ondertussen heb ik YouTube aan staan, nu een liedje van K3. Ook goed. Dus ja, een beetje opruimen en doen. Ik heb hier nog wat kleertjes voor Liv. Twee pakjes. Die heb ik van een week gekocht. Ik heb helemaal geen van die hele pakjes meer voor haar. Maar ik vind het dan soms toch echt wel even lekker voor haar ofzo. Blijven jullie trouwens zo staan? Ja, best wel. Dat staat ook niet echt. Maar goed, in ieder geval, ik ga deze twee even opvouwen en in de kast leggen. En dan kan ze er eventueel morgen eentje aan of zo. Ze zijn allebei 74, toch? Oh, deze 68. Deze is 74 en die zou nog echt wel te groot zijn voor de. Dat geeft niet. Dat is gewoon lekker om in te chillen. Goed, het is tijd om te gaan vertrekken. Ik ben helemaal ready. Het is echt heerlijk weer qua temperatuur. Dus ik hou gewoon lekker de blouse aan met de topje, spijkerbroek. Nike's. En ik neem mijn rode Michael Kors tas mee. Daar kan gewoon lekker alles in. Eten, drinken, handschoenen, sokjes voor als ik de vloer heb gemopt. En dan kan ik mijn schoenen aanhouden. Sommige mensen zullen dan dat je je schoenen uitdoet. Vind ik nogal wel een dingetje. Dus ik kan gewoon lekker die schoentjes erover aandoen. Is dat helemaal goed. Dus ik ga vertrekken. Tommy die blijft lekker thuis. TV staat aan. Dus hij kan gewoon lekker hier in de gang rondlopen. Niks aan de hand. Dus, en dan zien jullie mij weer over een uurtje of 2, 3. Want een uur of 1 denk ik weer thuis te zijn. Ik ben weer thuis. En ik doe zachtjes, want Livia die slaapt. Maar ik ben wel blij dat ik weer thuis ben. We zijn even langs de rattenplank gegaan. Om te kijken of ze een draaitol hadden. En die hadden ze. Dit heb ik als kind ook gehad. En mijn neefjes ook. Ik was heel erg lang op zoek naar zoiets. Ik heb nog 4 nieuwe broeken, een lichtgrijze, een lederen grijze, een blauwe met bloemen aan de zijkant en een effe blauwe en nog een topje. En voor Livia nog 2 truitjes, dus dat is helemaal leuk, helemaal blij mee. Ik ga deze tas even opbergen en dan ga ik denken, ik zat gewoon even lekker op het gemak. Koffietje drinken en lekker niet zoveel doen, want ik ben oprecht mega mega moe. Ik heb het echt wel gehad voor vandaag, kan ik je vertellen. Dus ik heb net ook pijnstilling. Ik heb sinds het plaatsen van mijn spiraal een ruime nog geen al die 2, 3 weken geleden heb ik heel veel pijn in mijn buik. En die pijn die zit er nog steeds. Dat blijkt nog echt onder in mijn buik. Dat blijkt normaal te zijn. Ook door plaatsen van mijn spiraal en dat soort dingen. Dus snap ik ergens wel. Maar vind ik ergens ook een flinke nadeel. Want ik heb er echt serieus last van. Dus ja. Dat is een beetje jammer. Dus ik ga nu even dit opruimen. En dan ga ik even lekker bank hangen en tv kijken. Goed, goedemorgen. Het is vandaag 3 dagen later dan dat ik voor het laatst gevlogd heb. Sorry, maar ik heb er gewoon geen erg in gehad. Ik ben alleen maar bezig geweest. Er is wat gebeurd de afgelopen paar dagen. Allereerst heb ik mijn nagels gedaan in deze super gave gele tipjes. Ze waren alleen puntig. En ze zijn nu, zoals je kan zien, een beetje recht aan de bovenkant. Dat heeft de reden omdat ik Olivia, denk ik, 2, 3 keer heb opengehaald met die puntjes. Ze waren echt wel een beetje too much, dus ja, dat kon gewoon echt niet. Ik ben weer lekker in focus. Daar zijn we weer. Niet schrikken, ik heb mijn make-up helemaal gedaan en mijn lippen zijn helemaal crème nog van de make-up. Daar haal ik er zo uiteraard af. Maar ik ga zo meteen iets leuks doen. Het is namelijk nu 8:30. Over 1,5 uur staat mijn moeder hier voor de deur. Want wij gaan naar het centrum om daar naar de rattenplan te gaan. Ik heb vandaag namelijk gewoon zin om even lekker rond te struinen door de kringloop. Dus dat ga ik doen.
Ik ga zo nu, ik ben nu zelf helemaal klaar, koffie op, dus dat is ook goed. Ik ga Tommy uitlaten, die zit hier echt wel voor mijn neus. Van ja, kom nou maar, stop nou maar gewoon met kletsen, trek je schoenen aan en dan gaan we naar buiten. Dus dat ga ik nu doen. Livia is al wakker, die was aan het kletsen in de bed, maar die ligt gewoon echt ontzettend prachtig rustig altijd te kletsen of te slapen in de bed. Die gaat nooit huilen of grillen of totaal niet. Dus die wacht gewoon echt af totdat je er komt halen. Dus dat is wel heerlijk. Dus die ga ik zo uit de bed halen. Die is gisteravond ook wat later naar bed gegaan. Dus dat is op zich allemaal niet zo heel erg dat ze nu wat langer ligt. Die ga ik daarna lekker uit bed halen. Flesje geven, alles doen. En daarna hebben we dat gehad. En wachten tot moeder is en dan gaan we weg richting het centrum. Dus ik ga jullie vanmiddag allemaal laten zien wat er is gekocht. En er komen ook nog pakketjes binnen vandaag. Dus het wordt echt wel een hele grote, denk ik, unboxing. En wat ik allemaal gekocht heb vanmiddag. Ik ga de camera lekker hier laten. Even lekker een momentje samen met mijn moeder en mijn dochter. Goed, inmiddels ben ik thuis. En ik ga jullie even laten zien wat er allemaal is gekocht. Want ik moet zeggen, het zijn leuke dingetjes. Ik ga jullie heel strategisch opstellen op een fles. Haha. Ik heb voor mezelf een zwarte blouse en een blauw gestreepte blouse. Maar dat zal ik, Tommy, dat zal ik straks wel eventjes laten zien. Want die liggen al in de slaapkamer. Dit gaat allemaal de was in. Ik heb voor Livia een TikTok boekje, maar die knispert helemaal. Vind ze tegenwoordig helemaal leuk. Ik vond dit ding. En ik dacht, dit is wel leuk voor aan haar wagen te hangen. Want ze is tegenwoordig helemaal in toe rinkelen en dingetjes. En dit kan helemaal open. Dus ik dacht, dat is wel leuk. Dus die ga ik even lekker in de was doen. Nou, hier nog een eigen doek van haar, die moet ik zo ook in de was doen. Dan heb ik deze legging. Super cute. Dan heb ik dit truitje. Allemaal maatje 74-80. Dan heb ik deze, die vond ik heel schattig op een spijkerbroekje of zo. Die vond ik ook heel leuk. Dan heb ik hier gewoon een effe zwart t-shirtje. Nooit verkeerd. Dan vond ik nog een jongensbroekje in 3 tot 6 maanden 68. Maar daar zit ze nu echt in. Maar ze heeft amper jongensbroekjes. Dus dit vond ik heel fijn. Dan vond ik deze. Alleen hier stond niet echt een specifieke maat in. Volgens mij kan ik die nog steeds niet echt vinden. Ik doe hem heel even binnenstebuiten draaien. Volgens mij is dit maat 80. Ga ik in ieder geval vanuit. Maar goed, ik merk gauw genoeg wanneer ze het wel en niet past. Dat is dus dit jurkje. Super schattig. Hoort alleen een riempje op. Maar ja, die zat er dus niet meer bij. Maar goed, ik vind hem super schattig. En dan vond ik nog een heel leuk pleat. Met allemaal lepeltjes en dingetjes eraan. Ik vind ze ook net wel lekker om mee te frunnen en te doen. Dus dit gaat zo allemaal lekker in de wasmachine. Dan heb ik nog meer. En dat is van Sandy. Daar heb ik weer besteld. Tweedehands bij Sandy. Dat is een vrouw op TikTok. Die allerlei kinderkleding inkoopt. En vervolgens dingen weer verkoopt. Dus dat ga ik ook laten zien. Dan heb ik allereerst deze haarband. Die ik super schattig vond. Ik vind haarbandjes bij Livia tegenwoordig helemaal leuk. Dan heb ik dit zwarte shirtje. Super leuk. Allemaal grote maatjes, want ze groeit echt hard. Dan heb ik deze, met bloemetjes. Dan heb ik deze, met van die ruffeltjes onder en boven. Dan heb ik deze, en deze is helemaal nieuw. Dit is maatje 68, dus die zou ze nu gewoon aan kunnen. En dit vond ik zo schattig. Dus die. En dit leuke rompetje in maatje 74, want ze heeft best wel nog heel veel kleine rompetjes. Dus daar horen ook wat grotere dingen bij. Dus dat is eigenlijk alles wat and for the Sandy was alles. Dus uiteraard ga ik straks nog even een snelle nawas doen. Maar ik hoef dat niet grondig te wassen, want ze inspecteert het echt wel. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Dus daar ga ik zo ook nog even een TikTok van opnemen. Want dan krijg je korting op je eerstvolgende item die je claimt. Dus dat is altijd wel leuk. En ik heb nog wat dingen bij de Temu, zoals sokjes en onderbroeken en dat soort dingen. Dat is ook binnen vandaag. Dus ik ben helemaal blij. En dit super leuke telefoonhoesje met zo'n lipgloss aan de achterkant. Ik ben helemaal blij. Ik ga even een bak koffie drinken. En even zitten, want ik ben mega moe. En ja, verder ga ik niet zo heel veel meer doen. Goedemorgen, het is vandaag vrijdag.
Gisteren is er een neefje van Tom blijven slapen, dus ik heb gisteren ook niets meer gevlogd. Maar ik heb gisteren echt wel de leuke aankoopjes gelijk lekker gewassen. En die ga ik zo meteen in de droger doen. Lekker opvouwen. Ik kan ze wat lekker aan. Ik ga er vandaag wel één dingetje aan doen. Denk ik. Ik weet het nog niet 100% zeker. Het is inmiddels 9 uur. 2 minuten voor 9. Ik heb lekker gedoucht. Ik ben lekker, dus toch wel een soort van simpel, maar echt wel gewoon ready. Ik heb dit blouseje aan. Een grijze spijkerbroek. Een beetje een grijze tintje vandaag. Moet kunnen. Ik ga even alles licht maken, want het is best zondag. En regenachtig weer buiten. Ook dus wat droog. Maar het ziet er wel heel grauw uit buiten. Dus dat is minder. Maar goed, Livia die is rustig aan het ontwaken. Die laat ik altijd gewoon nog even lekker liggen. En een beetje snoes in de bedje. Ik ben vanmorgen al bij thuis opgegaan om lekker te kunnen douchen. En me eigenlijk te kunnen klaarmaken op mijn gemakje. Dus dat heb ik nu dus ook gedaan. Ik ga hierna Tommy uitlaten. Voor de rest niet zo heel erg veel doen. Ik heb deze rubberen speelmat gisteren voor Livia gekocht. Voor dat ze lekker anders kan spelen en doen. Dat heb ik gisteravond opgelegd. Toen dacht ik, weet je wat, ik ga ernaast liggen. Dan kan ik er ook naar kijken. Dus daar moest ik wel om lachen. Dus ik ga vandaag toch alweer ook even lekker op de grond laten spelen. Ik heb verder niks gepland vandaag. Ik hoef niet weg. Ik hoef als het goed is geen pakketten meer op te halen. Dat heb ik gisteren allemaal gedaan. Dus volgens mij is het voor mij een lekker rustig dagje vandaag. Hoop ik. Dat hoop ik oprecht. Anders weet ik het ook niet. Ik moet misschien wel nog een pakketje gaan wegbrengen vandaag. Ik ben namelijk wat tassen aan het verkopen. Die ik niet gebruik. Ik heb één Neverfull. Zo'n hele grote shopping Louis Vuitton tas. Nou, die hou ik uiteraard wel. Maar ik heb ook van die kleine schoudertasjes. Maar ik gebruik ze gewoon. Ik gebruik nu gewoon ook in verband met Livia graag hele grote tassen. En als ik echt zelf even weg ga en een klein tasje nodig heb. Ja, dan koop ik gewoon. Of tenminste, dan gebruik ik gewoon een hele kleine mini Louis Vuitton. Of ik heb nog een hele kleine Michael Kors. Dus ja. Dus ik vind het zonde dat die stout dat ik er geld voor kan vangen. En dat andere mensen er gewoon weer blij mee zijn. Dus dat ga ik ook gewoon doen. Dus die zit staan lekker te koop. 2 schoudertassen en 1 grote handtas. Want daar heb ik er 2 van. En ik heb zo denk ik nog wel 2 Michael Kors tasjes die ik online ga zetten. Ik doe er gewoon niks mee en dan vind ik dan zonde dat het dan blijft staan. Ik ga in ieder geval lekker even mijn koffie opdrinken, even de tv aanzetten, even tv kijken. En dan ga ik dan Livia lekker wakker maken. Ze is echt wel voor 9:30 uit. Ik heb trouwens echt amper make-up op. Ik heb mijn dagelijkse crèmetjes en dingetjes op. Ik heb een klein beetje BB cream op met een lichte tint. Ik heb hele lichte oogschaduw op. En ik heb mascara op onder en boven. En wat lipgloss van mijn super gave nieuwe Rode hoesje. Ik weet niet of ik dat gisteren heb laten zien. Maar er zit dan zo'n lipglossje achter. Helemaal blij mee. Dus ja. Dus dat zal wachten. Maar lekker rustig mijn ding doen. Goed. Dochterlief is lekker wakker. Die heeft dus inderdaad een gele nieuwe truitje aan vandaag. Met een spijkerbroek. Tommy is uitgeweest. Het is vies regenachtig weer vandaag. Maar het lijkt mij een goed leuk idee om. Deze alweer? Nee. Deze is nog wel. Deze niet. Oké. Okay. In ieder geval koken. Want ik heb mijn pasta over van gisteren. Dus dat ga ik even opmaken. Toen heb ik een gezond, ja, tijdgerelateerd, nee, ontbijtje. Dus dat gaan we doen. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag en ik ben wakker. Ik heb heel slecht geslapen. Ik heb gisteravond mijn haar zwart gewerkt. Je zou misschien kunnen denken, Kim, wat heb je gedaan? Mijn haar is zwart. Waarom? Ik had er weer zin in. Ik heb vaker zwart haar gehad hoor, maar ik had zin in zwart haar, dus tada.
Ook heb ik gisteren mijn nagels opnieuw laten doen, want ik heb mijn nagels zelf geveld en dat had ik niet moeten doen, dus alles liet los. En ze heeft nieuwe chroompowders besteld, omdat ik dat graag wilde. I love it! Ze zijn ook een stuk korter, want ik heb Livia volgens mij 3-4 keer open gehaald met die lange punten. Dus ze zijn ook echt een heel stuk korter. Maar I like it! En ze groeien bij mij zo snel, dus waarschijnlijk zijn ze volgende week weer lang. Tom die slaapt nog. Tommy slaapt ook nog, Livia slaapt ook nog en ik ben lekker aan het chillen in deze chill trui. Ik heb echt geen haast. Ik heb heel slecht geslapen. Ik slaap de afgelopen nachten gewoon niet. Ik ben alleen maar wakker. Dan ga ik weer drinken, dan ga ik weer plassen, dan ben ik gewoon weer wakker. Dan ga ik op de bank zitten. En drama bij mij echt elke nacht. Maar goed, in ieder geval, ik ga mijn eigen zo wel aankleden. Ik ga Livia zo lekker wakker maken. Dan kan ze zo meteen nog even slapen in bed. Het is best wel een dramaatje. Maar nu doe ik het vanmiddag naar mijn schoonmoeder toe. En Livia kan echt nog niet zonder de middag slapen. Dus dat gaat leuk worden. Dat wordt waarschijnlijk 2 uurtjes daar zijn. En dan gaat ze krijsen. En dan wil ze slapen. En dan gaan we naar huis. Dus dat is wel de bedoeling. Dus dat wordt geregeld. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen, meisje. Mama even licht maken. Goedemorgen. Hallo. Heb je zo lekker geslapen? Hi. Hallo. Hi, meisje. Hi. Hallo. Goedemorgen. Hallo. Ga je nog duimen? Gelijk lachen. Goedemorgen. Heb je lekker geslapen? Heerlijk ding. Livia. Livia. Goedemorgen, lieverd. Hoppadee. Dit is jouw kamer, dat weet je toch? Dat is een lamp. Een soort lamp. Je bent nat. Moest je plassen? Of je zag hoe zweet? Ik weet het niet. Ik is gewoon een kleren aan. Ik heb gisteravond lekker gedoucht. Huppatee. Kikik. Kikik. Het is inmiddels een paar dagen verder en ik ben erachter gekomen dat ik de vlog nog helemaal niet geëindigd had. Dus dat ga ik bij deze even doen. Ik ben hem ondertussen lekker aan het editen. Ik bedank jullie voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je de vlog leuk vond. En dan zie ik je heel erg snel weer bij een nieuwe vlog. Doeg!